Kom maar, Snuffy. Oeh, Snuffy. Hier, Snuffy. Hallo, Neentje. Speel je een spelletje met Snuffy? Ja, we spelen Haal de Stok. Het lievelingsspel van Snuffy. Waar is de stok, Snuffy? Snuffy. Zo te zien heeft Snuffy nu een ander lievelingsspelletje. Oh. Er zijn vandaag overal bladeren. Luister. Ik denk niet dat je de blaadjes kan horen vallen, Neentje. Dat weet ik heus wel. Maar je hoort ze wel als Snuffy er doorheen rent. Luister. Oh, nu hoor ik het ook. Dat knisperende geluid. Oeh, knisper, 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 knisper. Oeh, ik moet nu naar huis, Snuffy. Het is tijd voor de lunch. Knisper, knasper, knijt. Het is nu etenstijd. Knisper, knasper, knijt. Het is nu etenstijd. Knisper, knasper, knijt. Oh, hallo, Tante Trein. Oh, hallo, lieve Nijntje. Wat bent u aan het doen? Ik ben gek op de kleuren van herfstbladeren, dus ik schilder deze boom. Ik hou ook van herfstbladeren. Wat ze doen, knisper, knasper, knijt. Ik hoor het. Ik kan dat geluid niet schilderen, maar wel hun kleur. Mag ik het zien als het af is? Natuurlijk. Maar dat duurt nog wel even. Oké, dan kom ik na de lunch weer terug. Knisper, knasper, knijt. Het is nu etenstijd. Knisper, knasper, knijt. Het is nu etenstijd. De lunch is nog niet helemaal klaar, Nijntje. Ga nog maar even in de tuin spelen. Oké. Oh, wauw. Wat ga je met al die bladeren doen, Nijntje? Je weet best wat ik ga doen. Ik heb de hele weg naar huis geknisperd en gekraakt. Dus nu ga ik de hele tuin door knisperen en kraken. Knisper, knasper. Oh, Nijntje. Ik had ze net bij elkaar geharkt. Iemand moet onze tuin toch netjes houden. Oh, sorry. Ze zagen er zo knisperig en knasperig uit. Ik kon er niks aan doen. Maar het komt goed, hoor. Ik zal ze weer voor je bij elkaar harken. Hark hier en daar. Ik hark ze bij elkaar. Hark hier en daar. Ik hark ze bij elkaar. Hark hier en daar. Ik hark ze bij elkaar. Je mag wel opschieten. Anders blaast de wind ze allemaal weg. Hark hier en daar. Ik hark ze bij elkaar. Hark hier en daar. Ik hark ze bij elkaar. Hark hier en daar. Ik hark ze bij elkaar. Hark hier en daar. Ik hark ze bij elkaar. Oh, goed zo, Nijntje. Dat heb je netjes... Snuffy! We spelen nu niet met de blaadjes, Snuffy. We houden de tuin keurig netjes. Kijk zo. Zo. Dank je. Ah, zo. Dat is klaar. Niet helemaal, maar die laat ik niet ontsnappen. Oeh, net niet. Oeh, bijna. Zo, het is tijd om je prachtige rode bladeren te schilderen. Oh, nee. Ik heb geen rode verf meer. Oh. Daar is hij. Oh. We zaten achter dit blaadje aan. En nu is het op uw schilderij geland. Sorry, Tante Trein. Ach, dat geeft niet, Nijntje. Ik kan het toch niet afmaken. De rode verf is op. Oh, nee. U hebt rood nodig voor de bladeren. Misschien kunt u uw schilderij wel afmaken met echte bladeren. Zoals die daar. Ja, wat een geweldig idee, Nijntje. Dan maken we van mijn schilderij een collage met echte bladeren. Ja.
Ja. Dit is een goeie. Oh, en deze. Het lijkt precies op een echte boom. Knisper, knasper, knijt. Het is nu etenstijd. Knisper, knasper, knijt. Het is nu etenstijd. Oh, hallo, trein. Je bent precies op tijd voor de lunch. Kijk eens wat we hebben gemaakt. Oh, wat mooi, zeg. Jij mag hem houden, Nijntje. Want jouw idee was de redding van mijn schilderij. Of misschien moet ik zeggen onze collage. Zal ik hem hier voor je ophangen? Oh, dank je. Ja, heel graag. Zo. Nu is het net alsof we een picknick in het bos houden. Snuffy. Oh, niet weer. Hallo, Nijntje. Waar ga je naartoe? Naar het huis van Knorretje. Ik ga kamperen in haar tuin. Ik kan niet wachten. Oh, wat spannend. Nina en Knorretje komen ook. En kamperen jullie dan de hele nacht buiten? Oh, daar had ik nog niet aan gedacht. Is het dan heel erg donker? Ja, dat is altijd zo 's nachts. Maar je bent niet alleen. Dat is zo. Het wordt vast heel erg leuk. Dag! Hallo, Betje. Wauw, is dit de tent? Hallo, Nijntje. Ja, het wordt vast heel knus voor jou en je vriendjes. Hallo, Knorretje. Hoi, Nina. Hoi, Nijntje. We maken alles klaar voor ons kamperenavontuur. Ja, het wordt zo gezellig. Maar kamperen we echt de hele nacht buiten? Je hoeft nergens bang voor te zijn. Het is niet eng hoor, Nijntje. Ik heb al heel vaak buiten gekampeerd. Oké, als jij het zegt. Het komt allemaal goed, Nijntje. Nina en Knorretje zijn bij je. En ik ben vlakbij, binnen, in huis. We gaan liedjes zingen en spelletjes spelen. En we houden zelfs midden in de nacht een feestmaal. Een feestmaal in de nacht? Ja, kijk. Oh, wat lekker. Oh, Snuffy, dat is voor ons feestmaal in de nacht. Oh, ik geloof dat Snuffy ook graag wil kamperen. Snuffy, dat is mijn appel. Kom terug. Snuffy. Laat Snuffy die appel maar houden, nu ze eraan heeft gelikt. Oh, Snuffy. Ik kan niet wachten op ons feestmaal. We moeten tenminste wachten tot het donker is. Oh ja, misschien wel. Trouwens, je kunt toch geen kampeeravontuur houden zonder kampeerliedjes? Oh, kom op, ik leer jullie er een. Jee. De hele nacht kamperen, dolle pret. De hele nacht kamperen, zingen en laat naar bed. De hele nacht kamperen, dolle pret. De hele nacht kamperen, zingen en laat naar bed. Joepie! Kamperen is echt leuk. Jij bent een... Tikkie! Ja, zo, meisjes. Bedtijd! Ik kom eraan. Wil je niet nog eventjes bij ons blijven, Betje? Er is niet genoeg plaats voor mij in de tent, maar misschien helpt dit een beetje. Oeh, wat een mooie lamp. Zo, die schijnt de hele nacht op jullie. Ga de tent maar in en dan zie ik jullie morgenochtend. Welterusten, Betje. Welterusten, Betje. Welterusten, Betje. Slaap lekker. Dag, meisjes. Tijd voor ons feestmaal in de nacht. Ja! Lekker. Word wakker, Knorretje. Ik hoorde iets. Wat is er? Hoorde jij?
jij dat ook? Het is gewoon een uil. Daar hoef je toch niet bang voor te zijn. Ga maar weer slapen. Oh. Hoorden jullie dat? Wat was dat? Ik weet het niet. Oh nee. Oh, het is een monster. Dat is geen monster. Het is Snuffy. Snuffy? Hallo, het is Snuffy. Ze wilde toch met ons kamperen. Snuffy, dat kiet dat. Snuffy. Meisjes, gaat alles goed? Wat gebeurt hier? We sliepen allemaal. En toen hoorden we geluiden. We dachten dat het een monster was. Mijn Nijntje wist dat het Snuffy was. En toen... Jongen, jongen, jullie hadden wel een spannend kampeeravontuur. Het was echt heel leuk. Maar nu de tent kapot is... Is het zeker voorbij? Oh, dat denk ik niet. Niet helemaal. Ik heb een geweldig idee. Alsjeblieft, hier is chocolademelk. Bedankt, Betje. Dank je. Bedankt, Betje. We willen niet dat Snuffy ons een nieuwe tent omgooit. Oh, die slaapt al lang. En dat zouden jullie ook moeten doen, hè? Slaap lekker, meisjes. Ik kan niet wachten om weer buiten te gaan kamperen. Zullen we dat morgenavond doen, Knorretje? Knorretje? Nina? Weltruste slaapkoppen. Hallo, Nijntje. Wat ben je aan het stampen? Ben je boos? Nee. Ik hou mezelf warm. Het is vandaag heel koud. Ah, dus daarom heb je je jas aan. Maar de helm, is die ook om je warm te houden? Nee, die is voor de veiligheid. Ik ga met de kar rijden, met Knorretje. Oh, sorry dat ik zo laat ben, Nijntje. Zullen we gaan? Het is te moeilijk om hem de heuvel op te duwen. Hey, kijk, een handvat. We kunnen hem gewoon de heuvel optrekken. Goed idee, we doen het om de beurt. Jij eerst. Dat is goed, maar daarna ben jij, Knorretje. Nu ik. Schiet op, Knorretje. Het is zo koud. Ik doe het zo snel als ik kan. Maar die kar is zo zwaar. En ik weet wel waarom. Snuffy, ga er eens uit. Oh, kijk. Dat is die nieuwe jongen van school. Weet jij nog hoe die heet? Kom maar, flapoor. Knorretje, je mag iemand niet uitschelden. Maar hij heeft echt een flapoor. En ik ben vergeten hoe die heet. Hoi, ik ben Nijntje. En dit is Snuffy. Hallo, Nijntje. Hoi, Snuffy. Ik heet Daan. Hoi, Daan. En dit is Knorretje. Hoi, flapoor. Knorretje, Daan heeft net gezegd hoe hij heet. Dat geeft niet. Ik hoor het wel vaker. Het komt door mijn oor. Waarom draag jij je kar? Je weet toch dat het makkelijker is om hem te trekken? Ik kan hem niet trekken. Er zitten geen wielen aan. Kijk maar. De kar van Flapper is kapot. Knorretje, hij heet Daan. Oké, maar het is zonde van je tijd om een kapotte kar te dragen. Misschien. We zullen zien. Heb je wel gezien hoe grijs de lucht is? Ja. Wat is dat een vreemde kleur? Hoe zou dat komen? Nijntje, kom je nog? Ik moet gaan. Tot zo, Daan. Dag, Nijntje. Kijk, het sneeuwt. Ik ben gek op sneeuw. Oh, natuurlijk.
natuurlijk. Dus daarom is de lucht zo grijs. En daardoor wist Daan dat het zou gaan sneeuwen. Kom op, Nijntje. We gaan. Wacht. We kunnen Daan niet eens een eentje achterlaten als het sneeuwt. We moeten teruggaan en hem helpen. Oké. Ja, dit is leuk. Kijk, daar is die. Hoi Daan. Nantje, Norretje, jullie zijn teruggekomen. Ja, natuurlijk. We dachten dat je misschien hulp nodig had. Schiet op. Als we weer boven zijn, dan ben ik aan de beurt om te rijden. Zo, nu mag ik eindelijk. Er ligt te veel sneeuw. De wielen zitten vast. Oh, nu kunnen we niet met de kar rijden. Alles is verpest. Nou, misschien kunnen we iets anders doen. Kijk. Oeh. Dus je kar is helemaal niet kapot. Nee, hij ziet er misschien een beetje anders uit. Maar hij is niet kapot. En dit is helemaal geen kar. Dit is een slee! Wauw! Woehoe! Zie je hoe hard die gaat? Woehoe! Goed, hè? Wauw! Jouw slee is geweldig! Mag ik ook een keertje flappen, hoor? Knorretje, zo heet die niet. Dat zei ik toch al? Oh, het spijt me. Het ging vanzelf. Mag ik ook alsjeblieft een keertje, Daan? Ja, natuurlijk mag dat. Misschien kunnen we wel met z'n allen gaan. 3, 2, 1, nu! Dankjewel, Daan. Ja, zullen we nog een keertje gaan sleeën, Daan? Alsjeblieft. Ja hoor, natuurlijk. Maar eerst gaan we binnen warme chocolademelk drinken. Chocolademelk? Joepie! Lekker!